Nou, welkom allemaal. Wat we vandaag gaan doen, de beestjes kijken. Het is even een wandeling, maar we hebben tussendoor wel een paar stops. Ik wil eerst een sigaretje. Een peukje? Even een peukje. We zijn op pad met een groep ouderen uit West-Eindhoven. We doen dat meer keren per jaar. We proberen de leuke uitstapjes te doen. We gaan naar de aapjes. Ze willen de apen ook zien, waar daar stam ik vanaf, zeggen ze toch. We stammen toch van de apen Ja, af? daar viel je wat vertrouwd bij? Ja, dacht ik wel. Wij lieken erop. Dat we ben gek op apen. Oh ja, En daar in die bovenste toren zit ook geslapen. Nou, we hebben al gezien. We kunnen zo waar we zijn binnengekomen, of die andere kant waar we zaten had ik gevraagd. Wil je met paardjes? Ja, het is hier ook zo groot. Nou, ziek. komt het wel goed? Moet u die hebben? Want ik heb er geen verstand van. Kijken, apen. Ah, nee, Nee. zo werkt dat niet. Even een kroket. Vind je dat lekker? Ja, Wil je nou nog meer? Wat gezond? Gezondheid is de grootste schat. Moet je altijd onthouden. bijna 90 hoor. Ach, weg je. Vind je een goed idee? Ja, dat ik in een boom klim en dan kun je zien waar die apen zitten. Maar het is mijn auto te ver lopen. Moet ook even een borreltje of zo. Een bessentje of zo. Dat was er nou maar. Hoe biedt bij de aapjes? Prachtig. Schitterend. Hartstikke mooi. Ja. Ja, En kusjes geven. ja. Poortjes geven. Prachtig. Ja, ze hebben een koekje van me gehad. Nou, dat mocht ook niet, maar jij zoveel wat niet mag. Nee, we hebben een mooie aapjesshow gehad. Ja. Wil ik geen aapjes zien?